Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en Vierdag Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. De eerstkomende wedstrijd, dat is de belangrijkste. Zeker dat je een druk programma hebt en dat geldt zeker voor Cambuur. Jong FC Utrecht zit als eerste op het programma en dan moet je nog even waarom zijn naar de vorige weken. Thuis zijn VVV. 2-0 voor, 3-2 voor en toch punten inleveren. De vraag is dan aan trainer Henk de Jong, is dat zagerijn al een beetje voortwerken? Ja, wel, natuurlijk. Ja, maar dat week even omdat we het eigenlijk heel goed in na die wedstrijd Vitesse. Dan speelt je VVV, die zit op hetzelfde plek als nog een punt meer. En hoe het dan door is, gewoon goed. Alleen ik ben zagrijnig hoe we de goals van jou. Ja. Maar daar ben die jongens, ik gewoon keihard voor hunzelf. En dat ga ik al vaker zijn. En dan let ik dingen zien en dan dat. Maar dan zit de keeper ik op, nee, dat klopt. Maar ik had hem ook vast moeten hebben. Of ik had hem daar moeten hebben. Dus het is net ja, maar dat zit er helemaal niet in. Dus die jongens die binnen hartstikke goed. Of we dat eruit krijgen, en dat mat, daar moeten we iets op bedenken. Liekwols willen de boel terug trainer Henk de Jong al even op scherp zet bij de training van Cambuur Aron de Toornstie. Want jongen, het die hem net nooit zin. De duels wienen net goed. Er moest volle meer gebeuren, want dat is waar het om draait bij Cambuur. De trainer griep de hut en heel fysiek in. Ja, maar ik denk dat ze het net pakken, dan shit ik hem voor. Ja, normaal krijg je daar een rode kaart voor. Maar ik ben zelf scheidsrechter, dus dat scheelt. Ja, maar dat is ik mooi, man. En dat weten die jongens ook wel. Want na komen jongens en mist één bal. Ja, dan zeggen ze, ja trainer, die hebben zelf weggeschopt. Dus dat vind ik wel humor. Ja. Dus, maar het moest even gebeuren. Het moest even zacht en nadrukkelijk mooi klam in de ingreep worden. Want het werd even stil. Zelfs op de tribune werd het even stil. Wat doet hij nou? Ja, maar soms mij even. Hè. Dat is ik lekker. Dat weten die jongens ik. Maar in seconde letter ben ik het wel vier. Maar we moeten even dat stukje erbij in. Brutaliteit in. Kom op, dit winnen we. Duelkracht, het duel ongen. Daar gaat hij om. Hè? En dan even naar Jong FC Utrecht. Jong FC Utrecht, die kinderen van alles door zezen. Maar dat is een ploeg die je zeker net onderschatten moet. Dat weet ik, trainer Henk de Jong. Nee, in het begin van het seizoen ben je heel jong. Maar nu ben die ploeg gewend aan deze competitie. Die ben lekker goed als us. Jong PSV, Jong Ajax op dit moment ik. Dat had ik van de weekend in MVV doen. Dat ben gewoon een hartstikke goede ploeg. Dan kunnen wij net denken dat we samen winnen. Want dat is net het geval. Dan mag alles verdwijnen. Dat is helemaal niks aan. In het centrum van de verdediging staat Marco Tal. Hij wie even vervangend rechtsback, maar dat is hij net meer. Hij is weer verhuizen naar het centrum. Dat is toch een plek wat hem het beste leidt. Ja, ik denk dat dat uiteindelijk wel meer mijn plek is. Maar op rechtsback vond ik het ook leuk. Ja, dat snap ik. Maar de concurrentie is groot, maar er is wel voor jou gekozen. Dat moet je goed doen. Ja, nee, dat doet me goed, zeker. En ook Marco Tal zegt de fysieke ingreep van zijn trainer in de training. Er moest wat gebeuren. Ja, hoe reageer je daarop? Is dat wat lacherig of val je dan heel stil? Hoe zit dat eigenlijk? Nou, dat is ook niet de eerste keer. Het is natuurlijk een. Het was tamelijk opvallend, hoe moet ik zeggen? Ja, nou, de ene keer is het wat meer dan de andere keer. Dan zou je hem hebben. Maar het is ook een trainer met emoties en dat laat hij af en toe blijken. Ja, ik vraag me dan altijd af, wat doet dat met een speler? Gaan jullie dan een beetje, word je daar wat lacherig van? Of denk je van, ik schrik toch even. Wat is de reactie? Nee, absoluut niet lacherig. Want als dat gebeurt, dan weet je dat de training even wat minder loopt. Of dat je even een paar duels verliest en dan wil je de boel even op scherp zetten. En ik loop al wat langer rond hier. Ik heb het al een paar keer meegemaakt. Maar ik kan begrijpen dat, zoals een speler die net nieuw is, dat hij dan even denkt van, wat gebeurt hier nou? Het werd wel even stil op veld, hè? Ja, het is ook wel indrukwekkend als hij dat inderdaad even tentoonspreidt. Ja. En dit is de opstelling van Cambuur met Marco Tal dus in het centrum van de verdediging. Remco Balk is schorst, dat betekent dat Anello aan de rechterkant in de onval begint. De rest van het team is zo'n beetje steenbleun en maakt het hem dus op voor de strijd tegen Jong FC Utrecht. En dit is de veldheer van Tjeest, Henk de Jong. Hij wie nogal driftig op de laatste training. Er moest meer duelkracht komen. Het verdedigen moet beter. Kortom, er is nog wel wat te sleutelen in dit Cambuur. Dat trouwens fantastisch uit de startblokken gaat. Want we zijn net een hele minuut onderwijs op dit schot van Milan Smit. Gaat maar krijgt voor los. Ja, het hier samen Rooskim. Dan hier Cambuur werkelijk een pikstart gewoon. Ging het in het begin van de eerste helft. Dit is Thomas Paul. Laat de bal eventjes weer waarom naar Van Mullen.
van Mullen in de 16 meter. Wordt voetkopt en daar is het op een nij Milan Smit die het direct uithelt. Bal gaat justice naast goal van de Utrecht-keeper Andreas Dietmer. Maar het is Cambuur dat het meeste initiatief vertoont in het eerste kwartier. Dit is Paul Vromlezen op Michael Breij. En die haast van hopig is, want dit hier misschien ook wel een beter lot verzinnen. En zo zit het na een kwartiertje spelen nog altijd 0-0 in het Cambuurstadion. Werd het net samen in git. Maar we moeten erbij zeggen dat FC Utrecht, dat jong FC Utrecht, dat is een vaardig voetbal in de ploeg. Dit is Uldrikes die een kopduel wint. Krijgt de bal net echt lekker te plak en dan kan Utrecht eruit komen aan de linkerkant. Maar deze man die de duel ongeet met Jontlief van der Meer. Maar wat een fijne voetballer is dit. Adrian Blake. Het is een Engelse Jamaicaan. Zet hem voor en Jesse van der Haar. De spits van jong FC Utrecht. Kinder krijgt net bij. Maar dit wie op zijn minst een waskoging voor Cambuur. Het bloedt 0-0 en dan komen we in de 22e minuut. Maar deze vrije trap. Die is van Anello. Die brengt hem de 16 meter in. Wordt voetkopt en woesh. Ja, dat is toch wel heel lekker wat ik zei. Jeremy van Mullen. Hij scoort in de 22e minuut de 1-0 voor Cambuur. En op dat stuit kun je zeggen is dat ik wel min of meer terjochten. Het voetkoppen is net goed in de verdediging. Maar dit is natuurlijk prachtig. Een heerlijke volley met de linker. Je kan er geen genoeg van krijgen. We zien hem nog een keer. Wink. Daar gaat hij de hoeken in. En zo staat Cambuur voor met 1-0. Hij niet over de streek. Brengt het de kleikamer in Soenje Sezen. Maar dat is even een probleem. Hier is de kopbal van Kooi. Het keren van de keeper. En dan is er Blake. En die vindt uiteindelijk dan wel Jesse van der Haar. En die kopt hem erin. En dan is het op slag van rest 1-1. Een enorme domper. De kopbal van Kooi. De redding van Van Os. Dat doet hij heel goed. Nog een keer de redding van Van Os. Maar ja, dan karamboleert die bal voor de holle van de spits Jesse van der Haar. En die kunnen hem er dan makkelijk in koppen. Hier is de kopbal van Kooi. Hier is de redding van Van Os. Hier is het schot van Bleek. En bonk, daar is het kopbaltje van Jesse van der Haar. Dit ben gebaatje die mooie maatje 34 binnen. Net dat je in de 20 binnen. Maar vooruit, de provocatie is duidelijk. Het is 1-1. Bij Rest en Cambuur had een klap kregen van die 1-1. En zorgt dat een fris en fruitig voetbal in het FC Utrecht. Er hier vertrok gaat met Aurelio Oelers. En die passeert in de 16 meter vrij makkelijk Marco Tol. Maar het is de keeper Jannik van Os die daar nog een handje in omkrijgen in. Maar het zou een soort van opmaat wezen met de toekomst. Want het is FC Utrecht dat Cambuur bij de straal pakt. Hier is de rechtervleugelverdediger Riksen van Hees. Kan de bal Marjan daar op het middenveld oppakt terug Ivar Jenner. Jenner krijgt de bal dan uiteindelijk bij deze man. Ik heb het al zijn, die is goed. Adrian Blake. Een Engelsman met Jamaicaanse roots. En hij tikt de 2-1 achter Jannik van Os. Ja, het is een prima goal. Zie ik nog even de voetje van Gibson. Ja, maar het is uiteindelijk Adrian Blake die het jong FC Utrecht op vastsprong brengt. En Samad Cambuur in de achtervolging. Bal gaat oer alles heen. Kan ik net kop worden terug van Hees. Is het Uldrikes die het oppikt. Maar er komt net een Cambuur-speler aan. Nou ja, hier, dat wel. Michael Breij, mooie afstandsschot, maar vrij makkelijke prooi voor Dietmer. En zo is Cambuur, nou ik zou gaan zeggen, wanhopig op ziek naar de liekmaker. En die wanhoop, ja, dat krijg je net waarom. Als je dit soort ballen krijgt in voetjouwen, zoals Jeremy van Mullen doet. Hij speelt hem naar de verkeerde kleur. En dan gaat het mis. Jesse van der Haar, hij maakt het aan. De spits scoort 2 keer voor FC Utrecht. Het is een enorme blunder van de man die het een prachtig doelpunt maakt. Jeremy van Mullen. Maar hij speelt hem naar de verkeerde kleur. En zo is het 3-1 voor FC Utrecht. En beginnen had toch tjustere wolken boppen het Cambuur stadion samen te pakken. Maar ja, er is nog tijd. Dit is Smit. Ja, mooi schot van Smit in de kwarte hoeken. Keeper reageert goed. Henk de Jong en Ivar van Dinteren. Dat is dus de trainer van jong FC Utrecht. Ze staan er als op het vinkental bij. Dan hier Uldrikes met de inzet. Smit met het weeromlezen. Uldrikes weer met het opvangen. En dan verder de Jong. Hij weer invallen. Rost de bal over de goal heen. Ziekje. Nou, die mogelijkheid om. Ja, die west hier toch weer wat glanste Jan. Dit is Wiebe Kooistra. Ek invallen in de tweede helft. Die dit heel goed docht. Brengt er bij die oren invaller. Dat is Sekou Silla. Een toernooi in de Afrika Cup in de voeten, maar hij koer invallen. Voorzet komt van de rechterkant. Het voetje van Uldrikes is heel belangrijk. Want daarmee brengt hij de verdedigers van FC Utrecht in positie.
Met name de centrale verdediger Wessel Kooi. En dan komt de bal voor de voeten van Milan Smit. En die zei: ik dank u vriendelijk. En dan is het 2 draaien. En dan haal je dus nog alle kans om er op zijn minst een punt uit te slepen. Maar ja, wat gebeurt hier weer? De invaller daar, Emiel Rood-Slichting, krijgt die bal heel makkelijk bij nog een invaller, Linden Edhard. En die tikt hem voorbij de keeper van Cambuur. Binnen een minuut is het van 3-2, 4-2. En dan weet je, de strijd is gestreden. Utrecht juicht, Cambuur treurt. Want dit hier absoluut oorsmatten. Hij maakt een prachtig doelpunt, maar rijkt een enorme blunder. En Cambuur staat weer met lege handen en zakt eigenlijk weer tot de ondergrens. Zoals er angst in, zeker we komen op een 1-0. Ik denk, nou, nu gaan we echt de angst van de zou spelen. Ja, en dan krijg je die dikke tik. Van wat weer, de 44e minuut? Ja, 45. Ja, toen vernam ik dat het angst weer. Bij iedereen eigenlijk. En dat zoals de tweede helft rollen. Het is zo ongelukkig. En ja, veel het aankomen, maar op het moment dat wij weer rondkomen in de wedstrijd, dan hebben wij, dan jouw het zelf ook weer voort. Een minuut later leiden wij bij ons in de goal. Het is iets ongrijpbaars op dit moment. Dan noemt het woord angst. Dat is moeilijk te bestrijden. Hoe doe je dat? Ja, dat doe je ene keer mijn voeten, maar dat ga ik nou niet. Ik kan nooit zelf de jongens ik praten, want ik moet goed op ze passen. Dus ik kan tot zo ver gaan, maar net verder, want ik moet die jongens wel helpen. En dat doen we, want ik ga er gewoon bij mijn jongens. En nu ben we er doorheen zakken. Maar we kennen wel hele mooie dingen doen en daar komen we wel weer op. Alleen het zit nog heel diep natuurlijk. Ja, zeker. Veel gepraat. We moeten gewoon met elkaar veel gaan praten en het op gaan pakken. Deze wedstrijd snel vergeten. Ook al wil je dat niet natuurlijk. Maar ja, NAC staat ook alweer om de hoek. En die moeten we zo snel mogelijk gaan pakken. Dat snap ik. Maar toch even terugkijken op deze wedstrijd. Want daar sta ik hier dan weer voor. Hoe kijk je er eigenlijk op terug? Want ja, het is, ik probeer het dus te duiden voor mij. Ja, lastig. Wel een slechte wedstrijd voor ons. Al moet ik het zelf zeggen. Het is makkelijk weggegeven de goals. Veel duels verloren. Waardoor je normaal win je die duels. Dan gaat het makkelijker bij ons. Ja, en nu door die duels dan kan de bal er zomaar in liggen. En dat gebeurt gewoon 4 keer. Ja, no is wat er de ondergrens zeker. Ja, wil het ook een ander zakje opnemen, dan houdt het op. Als die jongens praten leren, wat zijn ze? Weinig. Maar er zijn toch wel jongens die opstaan. Dus... Waar staan er dan op? Nou, dat binnen een aantal mensen, want ik wil het niet te kwaad doen, die opstaan. Maar daar maak ik wel even druk op, want als we voetbal is, gaat het dan ik. Dat is vrij stil. En dat mag wij van nou. Er moet meer leven in komen. Ja. Want op het moment dat je denkt van nou gaat het los, dan nemen ze het al, die 1-0. Ik denk oké, komt het wel oké. Nou komt het wel goed. Dat gevoel hier er wel bij. Dat hier niet in de zak. Ja, dat zie ik wel. We hebben best wel lastig met het middenveld. Ja. Wij kunnen moeilijk op de man spelen. Daar hebben we wel problemen mee. Maar toch krijgen we dat wel voor elkaar. Ik denk, ja, dit is klaar. Nou kan je de rust in, dan kan je het even zetten. En dan hoest ik net zo heel wies te doen, want het zit 1-0, rust te bloeien. Maar ja, dan komt die goal. Ja, en dan mag je in de kleedkamer zijn. Dan een slagveld, denk ik. Ja, dan is het een slagveld. Dan is alles stil en rust terwijl we het keuren dienen. Dit is de stand. Willem II onder leiding, 50 uit 26. Rode JC ADO Den Haag volg je. Dan sjoggen we naar Cambuur, 10e, 26 uit 24. Maken deel uit van die hele lange trits van ploegen. Die het al jaar nog hoop op play-offs. Onderin Den Bosch, Telstar en Topos. Alle treien 20 uit 26. En ons hier dit Cambuursjournaal. Het wordt net lang, want dan ben we er alweer. Want de eerstkomende wedstrijd van Cambuur zit maandag alweer op het programma. Uit zijn NAC Breda. En wij binnen er tijdens weer met een nieuw Cambuursjournaal. Graag gedaan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, Nieuwnieuw.com Herenmode en 4 Vermogensbeheer.